and the land is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So dark. Tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear just as long. So, Laurent, will you take Valerie to be your wife? Will you love her, comfort her, honor and protect her, and be faithful to her? I will. That's good. Valerie, will you take Laurent to be your husband? Will you love him, comfort him, honor and protect him, and be faithful to him? I will. Liefste Valie, mijn klein tikkeltje. Ik hou van je. Vandaag heb ik het geluk met jou te mogen trouwen. Met mijn allerbeste vriend. Ik zal er onvoorwaardelijk voor je zijn en je steeds 100% steunen in al je avonturen. Ik zal samen met je lachen en eindeloos dromen. Maar ik zal je ook troosten, in tijden van verdriet en strijd. Ik zal hartstochtelijk van je houden, in goede en kwade tijden. Wanneer het leven makkelijk lijkt, maar ook wanneer het iets moeilijker gaat. Wanneer onze liefde eenvoudig is en wanneer ze een inspanning is. Ik beloof je te koesteren en je steeds op zowel de eerste, tweede als derde plaats te zetten. Ik geef je vandaag en alle dagen van ons leven. Ik hou van je. Laurie, oh ja, oei. Laurie, de afgelopen 3 jaar waren echt al fantastisch. Ik ben super gelukkig en ik ben ook echt heel dankbaar voor wat we allemaal al hebben kunnen doen en beleven de afgelopen 3 jaar. Dus vandaar, ik sta hier vandaag en ik neem u als mijn man. De rest van mijn leven, mijn liefde, alles. Ik beloof u dat ik elke dag van u gehouden, meer dan de dag ervoor. Dat ik u ga vertrouwen, respecteren, in goede tijden, slechte tijden, alle obstakels die we tegen gaan komen. Dus ik geef u mijn hand, mijn hart en ik hou van u. Okay, now that Laurent Wolthoff and Valerie Kempeneus have given their consent and made their vows in the presence of this group of family and friends, with the joining of hands and the giving and receiving of rings, I declare that they're husband and wife. For me,